De tweede fase van het baggerproject wordt waarschijnlijk in augustus opgeleverd. Dit liet minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken gisteren weten aan journalisten voor aanvang van de wekelijkse raadsvergadering. De eerste fase van dit project is al succesvol afgerond. Wanneer de tweede fase van het baggerproject klaar is, moet de Suriname rivier een gemiddelde diepte van tussen de 5,5 en 8 meter hebben. En daarmee is de toegang voor heel veel schepen available. Je kan natuurlijk naar grotere diepte gaan, maar dat is misschien meer voor toekomstige ontwikkeling. Het is een van de succesvolle projecten waarbij we met nul SRD het project hebben opgestart, alleen op basis van vertrouwen. En een tweede ding is, het is een van de beste PPP-projecten op dit moment. Het baggeren van de Suriname rivier begon in 2021, waarbij in maart 2022 een diepte van 4,5 meter werd bereikt. Na een nieuwe aanbesteding is de tweede fase van het baggeren eind oktober 2022 ingegaan. Het gebaggerd materiaal zal gedumpt worden in door de MAS aangewezen dumplocaties bij de monding van de Suriname rivier.